Ongeveer 3 jaar geleden was ik op reis met een aantal vrienden. We verbleven 3 dagen in Krakau. Uiteindelijk het was tijd om terug naar huis te gaan, dus we namen onze valiezen en trokken door de straten van Krakau naar de parking toe. De parking bevond zich aan de rand van de stad, 5 minuutjes lopen door de ghetto van Krakau. Op een bepaald moment komen we in een straat terecht waar we een man en een vrouw zien ruzie maken. We trekken ons er niks van aan en we wandelen door. Toen plots een man die mij tegenhield en in het Pools tegen mij begon te roepen. Hij begon pagina's uit een boek te scheuren en hij snokte mijn colaflesje uit mijn handen. Hij weigerde deze terug te geven. Dus ik probeerde hem te kalmeren in het Engels, maar geen zegde aan, want hij sprak geen Engels. Uiteindelijk, ik heb hem erbij neergelegd. Geen flesje voor mij en we zijn zonder flesje naar de parking vertrokken.